Zoals? Ja. Het muzikale gedeelte wordt door hem ingevuld door Ben Saunders, de zingende klapblok. En hij was echt het klapstuk van de avond. En Ben heeft later aan Prins Jos nog een rondleiding gegeven langs zijn graffiti. En hij heeft Prins Jos het idee aan de hand gedaan om ook een mooi kunstwerk op zijn voet te laten tatoeëren. Dan hoeven we tenminste niet meer tegen zo'n kale kont. Als hij weer een keer zijn mok sluurt zaken. Ja,